Goedendag, mijn naam is Jozef Aardvlak met de Frans van het Vlak, spiegeling tussen de tweede bicyclus op deelnaam, die we P noemen. Hier is de eerste deelrenning gegeven. De tweede deelrenning loopt door het tweede en vierde kwadrant, hier, met hoek van 45 graden. Wat gaan we doen met transformaties? Als je punt 2 neemt in dit eerste kwadrant, ja, dit is het eerste kwadrant, dan merk je als je rood rechts projecteert, komt dat die link in het vierde kwadrant liggen, ja, dus in het vierde kwadrant, dan merk je dat terwijl een x-y wordt omgedraaid, maar ook een teken veranderen. Je krijgt dus het punt min 2, min 1. Dat betekent dus, bij een spiegeling van de tweede bicyclus wordt je x-y omgedraaid, maar ook een teken veranderen. Want x wordt min y en y wordt min x. Twee keer van plaats veranderen en ook van teken veranderen. Ja. Bijvoorbeeld, tweede voorbeeld, punt 3, 4. Min 3, 4 ligt in het tweede kwadrant. Wordt gespiegeld naar een punt in het tweede kwadrant. Ja, dat blijft in het tweede kwadrant. Maar alleen wordt dat nu min 4, 3. Merk, in x-waarde wordt je y-waarde met negatief teken. En omgekeerd omdraaien en negatief teken. Om een keer te tekenen. Ja. Volgende punt, in het derde kwadrant, het punt min 2, min 3. Als je dat projecteert op de van de tweede bicyclus, komt dat liggen in het eerste kwadrant, dus hier te liggen. Ja. Wat gebeurt er? Je draait je x en y om, maar dan er ook van teken. Je krijgt eerst punt 3 en dan punt 2. Merk, min 3 wordt 3 en min 2 wordt 2. Laatste voorbeeld, in het vierde kwadrant. Dat blijft in het vierde kwadrant als je projecteert. Dat blijft in het vierde kwadrant liggen. Alleen, zullen nu de x en de y omgedraaid worden en ook van teken veranderen, dan krijg je dus het punt 4 min 2. Ja, dus 4 en dan wordt het hier min 2. Dat is dus spiegeling van de tweede bicyclus. Ik en y draaien om en veranderen van teken. Dus van plaats veranderen en van teken veranderen. Ja, ik maak me veel plezier video's voor jullie, maar video's maken kost geld. Ja, ik heb daarvoor nodig stiften bijvoorbeeld. Ja, ik heb ook reinigingsmiddelen nodig, dat is hier een voorbeeld ervan. Daarom kunnen we helpen met een geefactie op www.geef.nl. Daar kunnen we een beetje geld storten voor mij geld. Hoe doe je dat? Je gaat naar www.geef.nl. Daar kies je dan geefactie en zoek je voor mijn naam aardswiskunde. Dankjewel, ik wil helpen. Dankjewel, bye bye. Dank nog wel.